Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag ga ik jullie wat vertellen over mijn operatie. De operatie die ik heb gehad wordt ook wel een biopt genoemd. Dat is dat ze een klein stukje weghalen uit de tumor, zodat ze die kunnen onderzoeken om te kijken wat voor cellen er nou precies in zitten. Dan gaan we eerst even terug in de tijd, naar 26 mei 2014. Dat is de dag dat ik naar het ziekenhuis ging en dat is de dag voordat ik geopereerd zou worden. Die dag heb ik eigenlijk vooral veel op de kamer gelegen en veel uitleg gekregen en er zijn allemaal doktoren langs geweest en die kwamen allemaal even uitleggen wat ze nou precies gingen doen. Want ja, ik was toen 10, dus ik vond het toch allemaal heel erg spannend. Op die dag kregen we ook te horen dat het nog niet zeker was of de operatie überhaupt wel door kon gaan. Dat is omdat er geen plek was op de IC, dat staat voor Intensive Care. Dat is zeg maar de kamer waar ze je na de operatie goed in de gaten kunnen houden. Maar goed, daar was dus geen plek. Dus toen waren er drie opties eigenlijk. Of ik kon niet geopereerd worden. Of er kwam op tijd een bed vrij, waardoor ik toch naar de IC kon in het VU in Amsterdam. Want ik werd in het VU geopereerd in Amsterdam. En de derde optie is dat ik met een ambulance naar het AMC werd gebracht, dat is ook in Amsterdam. Maar dat is een ander ziekenhuis, dus zou ik onder narcose nog in een ambulance naar het andere ziekenhuis gebracht worden. Nou, op 26 mei hebben we dus 's avonds in het ziekenhuis geslapen. Maar ja, van slapen kwam weinig terecht, want ik was heel zenuwachtig. En het was allemaal super spannend, dus ja, ik heb niet zo heel veel geslapen. De volgende dag, op 27 mei 2014, zou ik geopereerd worden. Ik werd 's ochtends heel vroeg wakker gemaakt, omdat we best vroeg aan de beurt waren voor de operatie. En ja, eigenlijk was het dus nog steeds niet zeker of de operatie al door zou gaan, omdat er geen plek was op de intensive care. Daarom begon de operatie ook veel later dan gepland. Uiteindelijk was er gelukkig wel een bed vrijgekomen op de intensive care, waardoor ik niet met een ambulance naar een ander ziekenhuis hoefde te worden gebracht. Nou, uiteindelijk werd ik dus 27 mei 2014 'smiddags geopereerd. Ik vond het echt super spannend, maar gelukkig waren mijn ouders erbij. En er was nog iemand bij die in het ziekenhuis werkte die ik super aardig vond. Dus ja, dat is altijd toch wel fijn dat er mensen bij zijn die je aardig vindt. Nou, uiteindelijk werd ik dus naar de operatiekamer gebracht. En ik moest zo'n mutsje op en een speciale jas aan en dat soort dingen. Vaak hoor ik van mensen dat ze van het moment vlak voor en het moment vlak na de narcose niet zo heel erg veel weten. Maar dat is bij mij juist andersom, want ik weet nog exact dat ik onder narcose ging en ik telde zeg maar, dan moet je gaan tellen van 1, 2, 3. En dan op een gegeven moment val je in slaap. En ik heb dus tot 11,5 geteld en dat moment, dat kan ik me nog precies herinneren. Dus ik kan mezelf nog precies herinneren dat ik tot 11,5 heb geteld en ja, ik weet niet, ik kan me gewoon nog heel goed herinneren. Terwijl dat is eigenlijk juist heel erg raar, want heel vaak hoor je dat ze dat juist niet meer weten. En uiteindelijk toen ik onder narcose was, werd ik dus geopereerd. De operatie heeft ongeveer 3 uur en een kwartier geduurd. Dus ja, dat is best wel lang en ik heb er weinig van gemerkt, maar voor mijn ouders was het wel heel erg zwaar. Omdat, ja, die zaten maar in spanning te wachten van, ja, gaat het wel goed? Want het is over het algemeen een hele gevaarlijke operatie, waarbij veel mis kan gaan. Omdat het in een heel gevaarlijk gebied van het hoofd zit. Dus ja, was best wel spannend voor mijn ouders of het goed zou gaan. Zelf heb ik daar weinig van gemerkt, want ik was onder narcose, dus ik lag lekker te dromen. En normaal gesproken is het ook zo dat het moment dat je wakker wordt, dat je dat later niet meer kan herinneren. Terwijl, ja, dat is dus raar, want ik weet het nog precies. Ik weet nog precies dat ik in de gang reed en dat ik wakker werd. Het is maar, nou, ik had nog geen seconde mogen open, denk ik. Maar ik weet nog exact het moment dat ik wakker werd. Dat kan ik me gewoon nog heel goed herinneren. Dus ja, dat is eigenlijk best wel raar dat ik dat nog weet, maar zelfs nu weet ik nog precies hoe het eruit zag en ik reed door de gang, lag in bed en binnen een seconde sliep ik ook weer, maar ja, dat is eigenlijk best wel raar dat ik dat nog weet. En toen ik wakker was, lag ik dus op de intensive care een beetje bij te komen van de narcose en ja, toen lag ik dus ook aan allemaal plakkers en dingen die dan je hartslag in de gaten houden en je bloeddruk en weet ik wat allemaal. Ik hoorde overal piepjes en piep, piep, piep en nou, noem maar op. Maar goed, ik was dus weer wakker en het leek erop dat de operatie goed was gegaan. Ik had toen nog niet gelopen, maar op zich, ik kon wel gewoon goed kijken en ja, alles werkte nog.
Alleen had ik na de operatie superveel pijn aan mijn hoofd. Ja, dat is ook niet zo erg gek als ze net in je hoofd hebben gesneden. Maar ja, het deed alsnog superveel pijn. Dus gelukkig heb ik toen pijnstilling gehad. En ja, toen ging het eigenlijk wel. Ik was nog een beetje moe door de narcose. Maar voor de rest, ja, ging alles gewoon goed. Dus dat is wel fijn. Omdat ze dus aan de rechterkant van mijn hoofd een sneetje hebben gemaakt, kon ik alleen maar op mijn linkerkant liggen. En ja, daar werd ik op een gegeven moment best wel moe van. Want als je de hele dag op één kant ligt, dan ja, gaat het toch een beetje pijn doen. En tenminste bij mij, en dat gaat er niet lekker liggen. En nou, dat is gewoon niet zo fijn. Oké, ik ga zo een foto laten zien van vlak na de operatie van hoe de wond eruit zag. En nou ja, mocht je daar niet tegen kunnen, dan kan je het best even wegkijken. Je ziet op zich niet heel erg veel bijzonders. Je ziet mijn achterhoofd met ja, daar een snee in met hechtingen. En je ziet een klein beetje bloed. Maar mocht je daar niet tegen kunnen, kijk gerust even weg. Nou, zo zag ik het uit vlak na de operatie. En dat roze spul, dat is ja, om het te ontsmetten, geloof ik. En ja, ik zal nu nog even laten zien hoe het tegenwoordig uitziet. Hier zie je het nu. Als het goed zie je hier een streepje. Dat is dus ja, hoe het litteken er nu uitziet. Dus op zich zie je het niet heel erg. Behalve als ik mijn haar heel erg kort heb, maar meestal zie je het niet. Ik moest ook de eerste week na de operatie mijn haren wassen met ja, ook roze shampoo ofzo. Nou, ik lag dus op de intensive care en ja, op een gegeven moment kreeg ik een beetje dorst. Dus ik vroeg wat ze allemaal voor drinken hadden. En ja, ik kreeg eerst een beetje water om te proberen of het goed ging. Eerst een heel klein slokje, toen een paar slokjes. En, heel langzaam en drinken ging goed. Dus nou, op een gegeven moment begon ik aan appelsap. En ja, dat vond ik eigenlijk weer erg lekker. Normaal drink ik niet zo heel erg veel appelsap, maar ik weet niet. Ik was net geopereerd en toen vond ik het ineens heel erg lekker. Dus nou ja. Op een gegeven moment kreeg ik ook een beetje honger op de intensive care. Dus ik vroeg wat ze voor een eten hadden. En ze hadden ja, allemaal eten. En ze hadden ook flaflip. Maar ja, dat vind ik wel heel erg lekker. Dus ik heb eigenlijk de hele dag dat ik op de IC lag alleen maar flaflip gegeten en appelsap gedronken. Dus ja, dat is misschien een beetje een rare combinatie, maar ja, het was wel lekker. En ja, toen ik dus een hele dag op de intensive care had gelegen, moest ik ook nog de hele nacht blijven slapen. En ja, op zich lag het wel lekker. Het is alleen een beetje vervelend dat er elk uur een zuster kwam midden in de nacht om eventjes met een lampje in je ogen te schijnen. Om te kijken of alles nog wel goed was. Ik dacht echt van, laat me gewoon slapen. Maar goed, nu begrijp ik wel dat het was voor mijn veiligheid, maar op dat moment vond ik dat wel even vervelend, want ik was heel erg moe en dan komen ze de hele nacht met een lampje in je ogen schijnen en dat is gewoon niet fijn. Maar ik begrijp het nu wel. Nou, toen had ik dus een nachtje op de intensive care geslapen en daarna mocht ik weer naar mijn eigen kamer. En ja, daar ging het eigenlijk gewoon goed. Ik mocht op een gegeven moment zelf weer even lopen, mocht ik proberen. En ja, dat ging gelukkig ook allemaal net zoals het daarvoor ging. Dus ja, eigenlijk is er aan de operatie nu niks meer te merken. En 2 dagen later, toen ik weer gewoon op mijn eigen kamer lag in het ziekenhuis, zag de wond er zo uit. Uiteindelijk ben ik dus 1 dag op mijn eigen kamer geweest in het ziekenhuis. Daarna werd ik geopereerd. Toen heb ik de hele dag op de intensive care gelegen. Die nacht heb ik ook nog op de intensive care gelegen. En de volgende dag mocht ik weer terug naar mijn eigen kamer. En daar heb ik toen nog de hele dag gelegen. En de volgende dag zeiden de dokters dat ik eigenlijk weer naar huis mocht. Maar dat vond mijn moeder dus niet zo'n leuk idee. Want het was best een gevaarlijke operatie. En mijn moeder had liever dat ik nog een nachtje in het ziekenhuis bleef. En ja, dat begrijp ik ook wel dus. Toen zijn we nog 1 dagje in het ziekenhuis gebleven. En ja, de dag daarna mocht ik dan weer naar huis. En toen ja, ging het leven eigenlijk gewoon verder zoals het daarvoor ook ging. Dus voor de rest heb ik daar niks aan overgehouden. En ja, ze hebben toen dus de cellen onderzocht in het laboratorium. Maar het waren dus te weinig cellen om ja, goed te kunnen onderzoeken. Dus uiteindelijk hebben ze er niet zo heel veel mee kunnen doen. Maar ja, we hebben dus toch de operatie gehad en alles is gelukkig goed gegaan. Oké, dat was het dan alweer voor deze video. Vond je dit nou een leuke video? Doe dan even een blauw duimpje omhoog. En als je op de hoogte wil blijven van wanneer ik nieuwe video's upload en van hoe het met mij gaat, abonneer je dan even op dit kanaal. Ik hoop tot de volgende video. Doei doei!
Thank you.